Elke jaar deugt bakkerij Heslinga mee aan de bakkersvakwedstrijd. Met het hele team leveren ze verschillende producten in die beoordelen worden door een jury. Met succes! We hebben de kostdeegtrofee won. Dat zijn 2 producten. Dat is dan de amandelletter en de kaasstrengel van bladerdeeg. En daar hadden we dan gezamenlijk de meeste punten op en dan weer de kostdeegtrofee. Daarnaast hebben ze ook de eerste prijs won voor hun appelkoeken, de tweede prijs voor hun speculaas, vormbonbons en tulbandcake en de derde prijs voor de suikerpofjes en volkoren busballen. We hadden in totaal 18 producten ingeleverd en waarvan op 7 prijzen. Dus dat was hartstikke goed. Heel Nederland mag meedoen, dus daar waren we wel blij mee. Je wilt toch proberen om uit te blinken. Dus, en je bent weer wat bezig met het product. Je verdiept je er weer wat meer in. Van hoe kan het nou? De puntjes op de i. Dus ja, zeker. En iedereen het vol enthousiasme meteen. Dus ja, fantastisch. Volgend jaar zullen ze weer meedoen om hun titel te verdedigen. 1 keer winnen is natuurlijk knap, maar de tweede keer achter elkaar winnen, dat is natuurlijk een hele prestatie. Dus dat proberen we dan ook. Die beker die moet hier eigenlijk blijven staan in de wedstrijd. Maar voordat dat zover is, gaat eerst de focus op Sinterklaas. Ja, dat wordt wel weer heel druk, maar dat is altijd heel gezellig. Want dat zijn allemaal producten die maak je eigenlijk alleen maar aan het eind van het jaar. Dus dat is weer leuk. En iedereen is blij. En dat is wel, dat komt altijd goed.